feestelijk waard ze onthellen. De 17-jarige Marije Reitsema uit 6 VWO van het Lauwers College in Boetenpost. Zij woon namelijk de klassieke Olympiade in Leiden. Een wedstrijd waarin de kennis van leerlingen op klassieke talen test wordt. Marije woont net in één, maar in 2 talen. Grieks en Latijn. Eerst wien dus de mondelingen en dan moest je steeds een jaar horen met 2 professoren praten. Voor Grieks en voor Latijn. En toen kwam de uitslag. Ja, heel bijzonder. En ik hier het ook net verwacht. Je weet natuurlijk nooit hoe goed de concurrentie het gaat van. En ik ben wel heel blij natuurlijk. Het bad net vaak dat één leerling de taalwedstrijd in beide talen wint. Marije haar docentes binnen dan ook tieren grutsk op haar. Eigenlijk al heel trots dat ze 1 keer gewonnen had. En toen we even later hoorden dat ze 2 keer gewonnen had, kon ik dat bijna niet geloven. Door deze klassieke Olympiade kent ze inmiddels alle docenten, hoogleraren van Amsterdam al zo'n beetje. Dus ik denk dat dat een fantastisch begin is. En die connecties zullen later zeker van pas komen. Want Marije had grootste toekomstplan. Ik ga dus klassieke talen studeren in Amsterdam en daar heb ik heel veel zin in. Na de decembervakantie dus al. Daarna probeer ik te promoveren en universitair docent te worden en OS docent op de middelbare school, denk ik. En als die een overwinning in één woord in het Grieks of Latijn omschreeuwen moestest? Nou, maar één weet ik net, maar Veni Vidi Vici lijkt natuurlijk wel voor de hoorn.